Sneuntejoen 8 uur, de Lemmer. Epke komt thuis uit Moskou. En hij is een gelukkig man, want het wie een spannende weekend. Hey, kan je? Geweldig, Epke. Ja. Nou, fantastisch. Wat een spanning, maar dat zag eventjes weer Ja, heerlijk. dat het lukte. Van harte gefeliciteerd, hè? Ja, dankjewel. Geweldig, want dit wie nodig en hij zit in één keer shell in. Ja. Fantastisch. Ja, echt, maar Just vind ik mooi, hè? Die vluchtcombinatie. Ja? Ja, die winnen nooit zo mooi, de Ja. benen buiken en zo. Dus, Ja. Wat je krijgt zorgen binnen de vluchtelementen van Epke in de finale van de World Cup. Hij behelde daar een tweede plak mooi. De dag daarvoor wie spannender. Toen moest er vormbehoud tonen. ik ben nog in het hotel en op bijna of in de bus. Dan hiek ik toch wat trillende vingertjes. Nou ja, zo ben ik eigenlijk helemaal net, maar ja, toen hiek ik dus wel. Ja, toen ik gewoon aan het intunen ging, dan wist ik gewoon, dan ga ik wel fit en ben ik gewoon lekker bezig en dan viel ze wel wat ook maakt. Maar ja, ik ben toch wel wat zenuwachtig. Ik heb mijn werk gedaan daarin en getraind, gezorgd dat hij de dingen kan zoals hij het moest doen. En ik weet dat hij het vol kan houden, ik weet dat hij het kan. En op het moment als ik daarna nog bij hem sta, dat is het enige wat ik eigenlijk nog met hem doe, is nog even de oefening doornemen, een goed gevoel erbij geven. Als ik dan naast hem ga staan, als hij zenuwachtig is en ik ga naast hem staan, nog zenuwachtiger dan hij is, nou, dan lekkere rots in de branding ben je dan. Maar dat de zenuwen haar een patten spelen, wie logisch. Want de druk waard de laatste weekend ver opviert, terug het kamp Wammes. Wie wel wat druk van Buitenau en ik natuurlijk dat ze weer juristen achteraan zetten hoe de regels of Jeffrey Wammes toch net rug op het tikkers. Ja, dat houdt toch een fijn gevoel en daarvoor weet ik gewoon wil ik gewoon graag dat ik het koe afsluit gewoon terug van vorm uit de toon en dan is gewoon het hele verhaal is gewoon clear. Want dat gebeurde. Er waard weer druk zetten. Ja, ik dacht eerst dat het verhaal clear was, maar toch weer een keer lid de patiënten toch juristen en. Is daarvan dat ze dat doen? Ja, ik vind het jammer. Ik vond het, de regels zijn op een gegeven moment wat duidelijk. Wist, iedereen biedt bij die aan thuis en wat ze bij die regels willen. Hè, dan, als ze dan nog juristen achteraan zetten, dan zieken ze echt op fouten. En dat is net sportief meer, vind ik. Dat vind ik onsportief. Ik woed boen weer een medische keuring uitvieren bij Epke. Totale onzin, vond ik. Ik werd er eigenlijk wel een beetje onzeker van toen ik jaren van dan moet een arts die komt langs met de channel. Is toch wel vraagteken. Waarom moet dat dan? Ik bedoel, als ik mijn vorm houd toon, dan is dat toch al een teken dat ik fit genoeg ben. En dan denk ik van wat willen ze nou mij? Willen ze dan nog iets achter de hand houden om mij alsnog net te laten gaan of zo? Wist je dat ik eens aan het denken? Dus ja. Waar ik vooral heel veel aan getwijfeld heb, is of de KNGU wel zo blij was dat deze turner ging. In plaats van misschien wel een Jury Vergelder of een Jeffrey Wammes. En daar ik heb me daar het afgelopen jaar heel erg veel mee bezig gehouden om dat allemaal een beetje weg te stoppen. En de procedure nog een keer doornemen en allemaal meer van dat soort dingen. Het vertrouwen daarin was wel heel erg laag geworden. Ik heb de mensen er ook wel zo gewoon letterlijk op aangesproken van hoe zit dat? Zijn jullie eigenlijk wel blij dat deze jongen naar het spelen gaat? Zeiden ze dan? Ja, natuurlijk. Maar als je dan de briefwisselingen of mailverkeer of de stukken in de kranten weer eens te lezen kreeg, dan was er toch altijd weer zoiets van ja, maar ze hebben misschien wel weer een punt. Ekbroer Herre is opluchten en blied, maar de prestatie van zijn jongere broerke. Maar duidelijk is, topsport is keihard. Ja. Wammes weer in Moskou. Ja. Heeft u die gefeliciteerd? Nee. Nee, ik denk dat hij gewoon te volle baal dat hij zelf net geert. Kun je dat snappen? Nee, ik ben denk ik een heel persoon daarin. Ja, tuurlijk, dan is gewoon zo binnen de regels dat accepteert en dan gunst het die persoon van als de regels wat te ver en duidelijk zijn, hij voor hetzelfde geld naar de speler kent, dan moet je ik realiseren en dit nou ga ik en dat is hartstikke balen. En ik hier vast en zei ik baal ontzettend, maar toch gefeliciteerd is leuk voor jou dat het ook is. Ja. En ik denk dat het heel normaal is, maar voor hem hield het dus aan het. Maar Epke gaat naar Peking. Het eten van mem is er klaar voor.